In de nacht van 9 op 10 april 2008 sticht een verwarde man brand in het onderkomen van het Schutterijmuseum. Het dak gaat in korte tijd in vlammen op, maar de collectie kan gelukkig voor een groot deel worden gered. Nu, precies 8 jaar later, neemt het museum een nieuw onderkomen in gebruik in de voormalige Rocheskerk in Stijl. We zien er ontzettend groots op dat we dit gebouw een nieuwe bestemming hebben kunnen geven en dat na jaren eindelijk de klok daarboven weer op tijd loopt, verlichtingen heeft, er zitten nieuwe wiezers op, kortom is klaar voor de komende 10, 20 jaar. We zien de trieste overblijfselen van de brand die in 2008 in het Schutterijmuseum het gewoed. En ja, daar zijn een aantal overblijfselen van, vlag, trom, uniform, maar ook bijvoorbeeld ja, zo'n kepi. Tientallen vrijwilligers hebben de afgelopen jaren hard gewerkt aan de totstandkoming van het nieuwe museum. En het resultaat mag er dan ook zijn. Het museum is er enorm op vooruit gegaan. We hebben hier veel meer ruimte om te kunnen exposeren. We hebben ook de hoogte met en daarmee hebben we de vlaggen gewoon een fijn plaats kunnen geven. In het museum komen alle facetten van de schutterswereld aan bod. Maar daarnaast wil het museum meer bieden. Ja, een museum is sowieso al meer als alleen maar aangekleide poppen en geweren. We zien hier ook een documentatiecentrum voor het schutterswezen. We zien hier een educatief centrum. Kortom, we zien hier eigenlijk de ontmoetingsplaats voor het hele schutterswezen van België, Nederland, Limburg. We zijn erkend als immaterieel cultureel erfgoed. Dus op die basis ja, moeten die tradities van de schutterswezen weer uitgelegd. Ook doorgegeven aan een volgende generatie. Dus we willen ook hier de jeugd, de deelnemers bijvoorbeeld aan het kinderoorles, hier de introductie geven. Wat hield de schutterswezen in en waarmee gaan ze zich bijvoorbeeld in de optocht van het kinderoorles, waar gaan ze zich mee bezighouden. Het nieuwe Schutterijmuseum is vanaf woensdagmiddag voor het publiek geopend.